Ja, dus, Ja. Nou, wij zijn nog steeds, we zijn nog steeds in Eerlehuizen, maar ik schakel je even door naar het Nederlands, want deze man die ging in Fries, toch? Nee. U kan geen Fries, Nee. maar u hebt er wel een heel mooi bord staan, smile. Ja. It confuses people. Dat is ook geen Nederlands, dat is Engels. Maar wat is jouw beste smile dan? Mijn beste smile. Ja. Nou, hij is een beetje nep hoor. Beetje nep? Oh. Ja, je moet hem even zo spontaan ingooien. Zo, Ja, van... dit is wel spontaan. Ja, nou, wat is het? En hoe vind je het hier in Eerlehuizen? Ik vind het heerlijk. Ben je hier al eerder geweest? Nee. Nee. En met wat staan jullie hier? We staan hier met Indonesisch eten. Indonesisch eten, dat is wel heel lekker hè? Ja, heerlijk. Dat is super. Ja, we staan normaal altijd op festivals en zo. Alleen we hadden dit weekend even niks te doen, dus daarom staan we hier. Maar je bent uit eigen overweging hier? Nou, wel in overleg hoor. Je hebt gewoon even gebeld, goh, kunnen wij daar even wat ketchup manis neerzetten? Ze hebben ons gebeld, maar ja, hartstikke leuk. Maar wat is jullie allerbest verkochte Indonesische gerecht? De nasi rames. De nasi ramen. Ja, die staat ook op het bord. Ja, en dan heb ik complete goede maaltijd. Ja, dan heb je echt een bord vol met eten, allemaal lekkernijen, vlees, groenten, rijst. Super lekker. Maar waar komen jullie vandaan? Uit Groningen, uit Grijns. Nou, maar weet je, dit zie ik nu pas. Het is een het is een brandweerauto. Het is een oude brandweerauto. Ik heb vanmorgen ook in een brandweerauto gezeten. Nee, Ja, echt waar. Ook nog met sirenes aan. oh jee. Dat was ook voor een filmpje. Oké. Maar ik wil ook nog even samen met je op de vlog. Dat gaan we doen. Maar hoe doen we dat dan? Wat denk je? Staan we er zo samen een beetje op? Wat denk je? Ja hoor. Nou ja, dat is dan een beetje knullig, maar ja, je moet er toch wat van maken. Ja. Nou, hier kun je bestellen. Ja, je hoeft niet te bellen, je kan gewoon bestellen. Zeker. En dit is de man die maakt het dan. Ja hoor. En die man die is van, hoe heet jullie brandweerauto? Dit is de Java Plusbus. De Java Plusbus. Yes. En wat ze hier erg van houden is smile. Maar. Hey, mag ik jou even hartstikke bedanken en je heel veel succes wensen? Hey, hoi hè! Lekker eten, Shuder Nasi Rames. Heerlijk, mag een tientje.